niet alleen om stikstof, want het is toch een gecreëerd probleem. Arnold zei het ook al, dit gaat er toch gewoon om het feit dat er jarenlang of decennia lang een beleid is gevoerd waarin er continu mensen het land zijn binnengekomen. En op een gegeven moment is het dan zo dat Nederland letterlijk vol is. Nou ja, wat gebeurt er dan? Dan wordt er gekeken naar waar is nog wel ruimte. En dan moeten de boeren plaatsmaken. En dat is gewoon wat hier aan de hand is. Want wat mij zo opvalt is dat wij als mensen met een blanke huid, zodat daar wel continu op gewezen mag worden. Ik ben de Arische prinses, jij bent een blanke, boze, witte man. Ja. Ja, op social media zien we ook de minder belichte zijde van racisme. Namelijk blanken die door zwarten in elkaar worden geslagen. We willen u waarschuwen voor de volgende beelden. Deze kunt u als schokkend ervaren, maar we vinden het toch belangrijk om ze wel te laten zien. Ja, Pepijn, het zijn werkelijk schokkende beelden. Je ziet dat, dat blanken in elkaar worden geslagen door negers. Zien we overigens op grote schaal. En dit soort filmpjes die worden gedeeld op het internet. Waarom horen we hier nu zo weinig over als het gaat om de grotere discussie, als het gaat om racisme? Ja, er is denk ik een hoofdnarratief, net zoals bij corona. En dat wordt gepusht. En dit past niet in dat hoofdnarratief, dus dat wordt door de media...